Welkom bij de 31e aflevering van Beleef Kerkraad Televisie, Beleef Kerkraad Televisie. En we zijn in de Rode Hal. En dat is op zich een Janse bijzondere plaats, want hij kunt ze normaal alleen maar met festiviteiten zijn, activiteiten zijn. Nu zijn van Jans alleen in de grote hal en presenteren u van hij uit deze nieuwe aflevering. Er kan natuurlijk kennis maken met de Rode Hal en van Jans aan de sluis voor de rondgeleid door Gaston van Koten. We beginnen met de Egiet van Houten. Hij is directeur. De nieuwe directeur van de bibliotheek Kerkraad, Ties Jans en Jamie Jurgen komen vertellen over White Thursday, Kerkraad Tropical Edition. Michel Dekkers over Mine Energy, dat is een Jans speciaal drankje. En we beginnen direct met Mark Sterk van het theaterverein Frozien, want sie had 120 jaar jubileum. En was das? Ik denk een Jans leuk programma en freudig met mich met. Beleef Kerkraad Televisie, de 31e keer. Onze eerste gast vanmiddag aan de dus van Beleef Kerkraad Televisie is Mark Sterk van de theaterverein Frozien uit 1904. Ze vieren dus, wanneer je zelt, hun 120-jarig jubileum. Mark, van harte welkom. Ja, schön. Du bist de voorzitter. Ik ben de voorzitter van de schöne verein. En ja, voor hand ervoor gekozen om dat 120-jarig dit jaar je dikker aan te zetten, een beetje fest te vieren. Ja. Daarmee we er je chance van kunnen maken. Maar het is niet dat ze zegt, ja, dat is natuurlijk 120 jaar is natuurlijk een Janse tijd, maar het is ook niet dat ze zegt, zeg maar, officieel jubileum. Nee, daar is ze volkomen rechter. En voor hand nog Jans bewust van je dat. En voor hand je zegt, zo wie de verein nu samengesteld is, voor hand ook een aantal jonge lui erbij. Nu weet je nooit wat de toekomst brengen gaat. En van de andere zijde, aan de andere kant van de Neustraat zeggen ze, man zal die feesten feieren wie ze vallen. Ja. Dus daar hebben we gezegd, dan maken we van dat 120-jarig, daar maken we het van. En daar zijn we op dit moment mee bezig. Ja, ja, dus over 5 jaar is ze warm vieren. Wenn alles gut Ja. geht, wahr. Wenn du da irgendwann geprüft hast, denke ich, dass es sehr lass mal kommen, wir machen noch ein Dus dat is nu één. Ja, man muss het ijzer schmeien, wenn het hees is. Genau. En ja. nu is de verein in topconditie, wenn ik die dan zo huur. Ja. En dan moet ze dat doen. Die aan de welt lassen kijken, aan Kerkraad lassen kijken. Want je zit in het theaterverein in Kerkraad West. Wir sind in Kerkraad West, wir sind van oorsprong komen we graag van de spoorboom op een graad, maar het is immer verbonden geweest met spekkelserij. Ja. En ze houden zich 120 jaar geleden bedacht dat we eigenlijk een schutserij houden moeten werden. Oh. En toen in de eerste algemene die ledenvergadering hadden ze dat letterlijk en figuurlijk afgeschossen en toen is het een toneelverein geworden. Ja, en wie heet dat dan? Of is dat, weet je het niet? Dat is van de een leuke geschichte. Ja, dat is op zich is dat wel jammer. Ook al zijn voor 120 jaar oud. Het archief had natuurlijk heen en door wel je lucher. Ja. En een van die lucher is dat voor niet wisten wie ze nu uiteindelijk erop zijn komen dat ze geen schutserij moeten, maar wel een toneelverein. Schutserij en een theaterverein. Ja. Misschien worden je weer op de koelen. Het zou best kennen. Alhoewel, er is wel minder kugel nog gebroed worden op de bühne. Zelfs en dan ze er goed afgeschoten houden. En het bleek dat er meer hing zo is wie alleen maar een slaaghutje. En die op de buurt is blijven liggen. Kijk, dat kan ook passeren. Dat wel verhaal. Nou, 120 jaar Frozien. Met hoeveel man zit er nu? We zijn met een klein 30 man, een Jansje meleerd gezelschap. Jong en oud, laat we zeggen, manslie, vrouwlie. Overigens is dat ook een van de sterke kanten van de Frozien. Vroeger zouden ze natuurlijk dat in Jansveel verein alleen maar manslie met je lieden durven zien. Maar bij ons had eigenlijk van begin af aan ook immer vrouwlie en kinderen een rol mee gespeeld. Dat ze zelfs al in 1912 een kinderprijs in de wacht gesleept hadden. Dus wat dat aangeeft, waren ze toen al ziemlich modern. Ja, bijzonder. En wie er vier met een productie, dat kan niet anders. We gaan dit jaar een beetje in drieën gedeeld. We houden dit jaar natuurlijk het geluk dat onze stiftungstart op 4 februari, dat wordt een zondag. En toen zijn we met alle Mitglieder en hun partner bijeenkomen, iets joodje frühstück, toen een kerk, wie zich dat ook een beetje huurt. Toen hebben we met haar joodje wauwelen in het Kerkraadsblad.
En toen zijn we met de beleefbus door het Limburgse landje getrokken. Dus daar hebben we echt voor de lu. Voor het publiek hebben we in april onze grote jubileumsproductie. En ik denk wat toch het spannende is voor handje zaad, voor wel je het op de bühne brengen met de lu. Die ze normaal immer op de bühne ziet. Maar ook met de lu, die ze niet immer ziet. Die hinger de bühne voor alles regelen. Of die bijvoorbeeld zeggen, ja, ik weet toch een dag, oh, dat spelen je niet meer zo gemakkelijk. En we hebben dus een formule bedacht om iedereen erbij te betrekken. En dan hebben we... Maar die is ze niet verklappen nu. Oh jawel, ik wil wel een ganz klein beetje daarover vertellen. We hebben een aantal filmfragmenten die het stuk, wie heet het, wenn het stuk je beginnen. Waar we dat kunnen zien van wat er af is gegaan. En daar kunnen die lui allemaal een rol in meekrijgen. Ja. Dus wat dat aangeeft, iedereen is dat is wel een goed idee. En dan hoffen we... Dan kun je iedereen in zijn beeld, ook de lui die hingen de bühne allemaal werken, die ze niet zo voorzies. Nee. Dat wordt wel wichtig. En dan de 23 november, maar joh, dat is nog sweet food. Ja, dan sluiten we af en dan hebben we ons vriend uit Oberhausen, waar vooral meer wie 60 jaar met bevriend zijn, overigens ook dankzij een jubileum. Die komen dan naar ons heen en dan proberen we een stief receptie ervan te maken, maar een beetje een theateravond waar ook het publiek welkom is. En dan hoffen we... En waar is dat? Oberhausen? Tussen Kalle en Bergheim in. Oh, ja. Dus het plat is hier probleem van... Nee, dat is toch nog aan de Kuiltje zie. Dus wat dat hier met het plat verstumd was, perfect. Schön. En ja, de poster ligt hij het affiche. En dat werd hier voor een chique erfschaf. Ja. Vertellen zo een paar regelen onder dat ze... ja, joh, wenn ze nu natuurlijk naar de poster kijkt, dan zie je daar een ganse nette mevrouw op het tegenstoor die een beetje aan je kleed en je kleurt weet. En dat is natuurlijk de kern van het verhaal. Vorhanden een beauty-salon en rondom de beauty-salon, daar passeert voor alles. Ja. Er zijn twee mannen die zich een erfschaf beginnen te strijden, die door een gedanke erover gaan. Ja, de klassieke street. De klassieke street natuurlijk. Ja. En wat voor ons een grote uitdaging is het gegeven dat het stuk, ohne dat vuur het woosten, ook bij twee collega-vereinen niet zo jek weet hij vanaf. Ook gespeeld is worden. Dus dat wordt wel een extra uitdaging voor ons regisseuzen. En van de andere zijde natuurlijk voor ons eigen Bertie, dat al die stukken immer in perfect kerkruidsplat verzetst. Want dat is wel de kracht van de Frozen. En welk Bertie nu? Bertie Vermeers natuurlijk, wat ook op de gemeente bij de werkgroep dialect zit. Ja. En ja, dat verzetst ons stukken jedes Mal. Want dat is de kracht van de Frozen. Verzint maar klein. Wenn je het vergelijkt met de Schwesterverein Excelsior, die een stuk groter is. Ja. Maar we hebben een ganz hoop kwaliteit in huis. De bühne, het wie je speelt, de bühne wie je bouwt. Het kan verzet worden, dus ja, dat je allemaal letterlijk een eigen geledingen. En dit is een stuk, zie ik ook. Het is al een stuk, wat vertaald werd. En wat zo Jans in onze kerkelijke sfeer weet je praten. Ohne weiteres, daar hoeft je een vloed. Met een happy end, hoor. Dat denk ik wel. Ja, dat denk ik toch wel. Kijk, voor zonders publiek natuurlijk het schuldig. Die zagen nog immer van, voor wel naar u komen kijken. Maar dan moeten we ook garant hebben dat we een avond lager hand. Nou, we brengen nog immer een klucht. Wat dat aangeeft, dus wat dat betreft. Ja, daar zal wel een jood entra komen en dat het publiek met pingender boeg naar hem gaat. Hartstikke goed. Nou ja, ik hoop dat voor u komen. Ik denk dat op de website van ons ook wel te zien is wanneer het is. Hij kan het allemaal opnemen 6, 7, 12, 13 april alvast. Daar is het al je dan. Er kan kijken waar de keertje kan krijgen op een paar adressen. En ik wens u veel mooie uitverkocht huis en een geweldig schön jubileum. 120 jaar Frozen. Mark, sterk bedankt voor het gesprek. Ja, je door. Dank. Bij het allerslimste drama laagste dich kapot. Den theaterspelen, dat kan ze Jans Jotto bij een welkomedie met alles theorie. Steht de Spaß bij de Frozen nummer 1. Bij de Frozen spelen zal meer wie 120 jaar en de Verein strahlt verkraft immer Spaß. Bij de Frozen aan ze versletten in je glas. Drum lass der Club maar helle wie ze helle, zolang ze bij ons theater spelen.
Op der Frohsinn! Frohsinn! Allah! Wat ik mijn kind gun? Nou ja, een fijne schooltijd en een diploma natuurlijk. Maar ik vind het ook belangrijk dat de wereld niet alleen om hem draait. Dat hij leert dat hij zelf ook iets kan betekenen. Om die wereld een stukje mooier te maken. Een levendige stad. Een duurzame toekomst voor iedereen. Een samenleving die echt samen is. Op het Martin Buber verkennen we die omgeving en ook wat een bijdrage daaraan zou kunnen zijn. De wereld van morgen begint immers vandaag. Bij hem en bij al die andere jonge mensen. Dat hij zich daarvan bewust wordt. Ja, dat gun ik hem. Van de nieuwe directeur in de bibliotheek, in de Hub in Kerkrade, en dat is Igit van Houten. Ja. Zand ik het helemaal goed? Dat klopt, ja. Ja. Igit van Houten. Ja. En hij is de nieuwe directeur sinds mei vorig jaar? Ja. Dus bijna een jaar nu, dat gaat nu echt erg vlot. En leuk om het over de bibliotheek te kunnen gaan. Ja. Er komen een paar evenementen. En Absoluut. wat is nu leuk om directeur te zien van de bibliotheek in Kerkrade? Nou, om te beginnen is het natuurlijk een van de allerschönste bibliotheken van het ganse land. Dat klopt, dat zijn we natuurlijk met eens. En daar is ook een hele schöne prijs voor geweest. Dus dat is alleen al een prachtige plek. Maar daarbij is het, in de bieb gebeurt eigenlijk alles. Er gebeurt zoveel, er gebeurt lezen, er gebeurt jullie helpen. Ja, maar het is al lang niet meer de bibliotheek van 40 jaar geleden, wordt ze Beukscherungsliene. Nee, Beukerliene kent natuurlijk nog immer. Natuurlijk. Maar het is inmiddels een deel van de dingen die we doen. En vooral de programmering, de activiteiten, maar ook gewoon lekker in de bieb kunnen zien. Dat is een van de dingen die het heel erg leuk maakt. De ene dag gaat het over digitaal, de andere dag gaat het over voorlezen aan baby's. Zo was de gikkerdag het anders doen. En dat maakt het voor mij persoonlijk heel erg leuk. Ja, maar dat moet ook een ontmoetingscentrum, zie je natuurlijk. Ja, absoluut. Die is niet voor niks Hub. Nee, de Hub had dat natuurlijk heel erg in zich. Ja. En daar is ook heel veel plaats. Ja. We proberen dat juist ook naar de vestigingen in Egelse en in West te brengen. Dat ook plekken zijn hoe ze gewoon naartoe kunnen, hoe ze er kunnen zitten. En hoe ze interessante dingen kunnen zien, leren, lezen. Ja, want dat is natuurlijk ook wel een punt, en ook wel een punt wat erg actueel is, dat lezen. Ja. En dat neemt niet alleen bij volwassenen af, maar ook bij kinderen. En dat is misschien nog wel veel erger eigenlijk. Dat is wel een probleem. Daar begint het. Dat zien we dat er eigenlijk een afname is. Er wordt wel veel gelezen, maar de vraag is dat klinkdingetjes op de telefoon, appjes. En niet meer in een tekst, hoe ze ik even voor moet zitten. En de TikTok-tekst. TikTok-teksten die komen langs. Nee, maar daardoor leert ze eigenlijk niet meer om zich langer te concentreren. En dat hebben zowel grote lui als kinderen. En dat is wel lastig, want wanneer ze dan een keer in een brief van de gemeentecrisis of van het ziekenhuis, dan is dat veel lastiger te lezen. Dus het zit een heel klein ding, maar omdat het immer
minder werd, ja, is het wel echt een probleem. Dus dat proberen we echt te stimuleren. En we proberen natuurlijk vooral bij de kinderen, want daar kunnen ze het minste nog te doen, dat ze de spas vinden voor het lezen. Want voor gikkerkinderen is dat natuurlijk wel een boek. Natuurlijk. Maar ook het richtige boek. Want dat is heel belangrijk. Dat ze het richtige boek vinden, hoe ze zelf denken van, ja, dat is eigenlijk heel erg leuk. En dan werd dat lezen, het bijzagen, en dan gaat het hem wat in dat verhaal steken. Ja. En wie deed dat dan echt zo in de praktijk? Wie gaat dat dan? Ja, dat begint eigenlijk al bij de allerkleinste inderdaad, met de baby's, van de kufferke. Dat kan ze komen afvallen, wanneer ze geboren werd, krijgt ouders een brief van de gemeente. En dan mogen ze naar de biep komen, kan ze zich lid maken. Kan ze het kind lid maken, het mag zichzelf natuurlijk nog niet lid. Ja. En dat is voor niks, dus kan ze gewoon naar die biep komen. De christen ook wel trek een paar leuke bukjes, maar ook informatie over de biep. En over wie ze nu eigenlijk dat kind kallen tegen het kind is bijvoorbeeld ook heel belangrijk. Daar geven we ook workshops over van wie deze dat nu spelen. Het klinkt heel voor de hand liggend, maar eigenlijk proberen we dat immer te stimuleren. Daarom doen we bijvoorbeeld met muziek een workshop met baby's. En zo gaan we voor bier en dan gaan we eigenlijk van de peuterspeelzalen, de scholen, daar proberen we overal dat lezen immer onder de aandacht te brengen. Ja. Samen met de scholen en de peuterspeelzalen. Ja, maar uiteindelijk moeten ze zich ook zo boog in heng pakken. Ja. Ja, ze moeten het ontdekken. Hè? Ja. Dus ze moeten natuurlijk het begin bij voorlezen, bij de ouders. Ja. Want dan leren ze eigenlijk ook de spas aan verhouden. En dan vervolgens inderdaad, wanneer ze zelf leren te lezen, dan hebben ze vaak ontzettend enthousiasme van, het is wel lastig, maar ik ken nu het echt zelf. Echt hoor. En dan van daaruit eigenlijk proberen van, wat vind ik zo interessant? Is het voetballen? Is het straaljagers? Is het prinsessen? En voor gikkeringen is er geen. Ja, dat is een heel nobel streven. En dit is nodig, denk ik. Ja, natuurlijk is dat nodig. En zeker in het begin bij de ouders, wanneer die al niet vuur lezen, dan werd nog 3 keer zo lastig. Ja, want wanneer ze kinderen niet dus voorlezen en wanneer ze niet vol met zijn kals, dan missen ze gewoon 2000 woord voordat ze naar de crash of naar de school gaan. Ja. En boekenweek binnenkort. Ja, de boekenweek is natuurlijk voor de volwassenen is dat wel echt een moment in het jaar. Ja. En dat we ook echt proberen om het uit te pakken met een bekende schrijver. Dat we leuke activiteiten doen, ook samen met anderen, met de Vrije Academie en voor het doorgeefdagboek. Want het gaat natuurlijk heel dik over literatuur in zo'n boekenweek, maar het gaat er vooral om dat ze de boeken ontdekken, dat ze verhalen ontdekken. Ja, het hoeft geen zware wereldliteratuur te zien, dat hoeft gaat niet. Nee, eigenlijk en natuurlijk, literatuur is wel vaak juist dat extra beetje, dat het meer deed dan alleen maar een verhaaltje vertellen, maar dat het aan het denken zit. Ja. En dat is prachtig, maar wanneer je wat trillers hebt, hand van een aparte werk voor, maar in die boeken... Oh ja, die is er nog. Ja, dat was een hele goede kerkraadse trillers schrijfster hoor. De bekroond en wel, absoluut. Ja, nee, maar dus in die boekenweek proberen we echt ook het activiteit en ook dat gesprek over het lezen. Dus we hebben inderdaad leesclubs. Ja, dan gaan we samen dat boek bespreken. Ja. Dit jaar is het thema familie. Ja. Nou, prachtig thema, hoe gikkeringen eigenlijk met te maken had. Ja. En soms gaat dat goed en soms gaat het minder goed. Dus daar is al heel veel over te kallen. Dus het is ook een manier om het gesprek tussen jullie aan te gooien. Ja, ja, kijk, de cursus natuurlijk geen boeken in de bibliotheek. Nee. Die lezen ze, maar in de boekhandel staan natuurlijk ook bol van de boekenweek. Ja. Maar die hadden we ook allemaal minder. Nou ja, we gaan gelukkig en doen, volgens mij. Ja, maar we hadden een hele chique... midden in de stad doen. Absoluut. En Durenberg en... daar kies je nog een boekenweek geschenkt, dus er werd echt enorm veel gedaan aan het lezen. Ja. Het zo houden en... Ja, want het boekenweek geschenk, dus ik zou ook tegen gikkeringen zeggen, hollige chic boek bij Durenberg, dan kreeg ze dat boekenweek geschenk. Ja, wat is het boekenweek geschenk? Het boekenweek geschenk is door de familie Chabot gemaakt. Oh ja, dus precies. De schrijvers, vader en zoon. Ja. En daar hebben ze een boek en we weten ook nog niet wat erin staat natuurlijk. Maar dat kreeg ze dat weer boekhandel en dan kan ze het bij ons komen bespreken in de leesclub. Dus eigenlijk ook, daar proberen we ook die samenwerking met Durenberg. Ja, precies. En volgens mij met die jongen van Kerkgoed Tropical gaan voor nog het speciaal doen. En? Ja, dat mogen ze zichzelf vertellen. Oh, oké. Nou, ik ben heel benieuwd. Ja, en wat is in de boekenweek nog? Komen er nog speciale gasten? Of,
Hanna Bervoets is een heel bekende, had ook al een keer het boekweekgeschenk geschreven. Ja. En die komt langs. We hebben ook een quiz, een speciale quiz. Dan moesten ze wel van de bibliotheek komen, want dat vind ik natuurlijk wel. Ja, dat moet ze ook. Dat ze eens kijken wie het al is. En dan kan ze meedoen aan de quiz en dan kan ze een leuk prijsje met verdienen. En inderdaad, wat ik zei, de leesclub, dat is ook wel heel leuk. En dan dat boekenweekgeschenk wat dan gekregen krijgt, dat ze dat kunnen bespreken. Ja. Nou. Het werden leuke weken voor de bibliotheken in Kerkrade. Het zijn allemaal leuke weken, maar zo'n boekenweek is natuurlijk ook allemaal een beetje feestelijk. Dat is het ook, natuurlijk. Dus dat is heel belangrijk, ja. Nou, ik wens veel plezier in de boekenweek. Ja. Ik wens heel veel lezers in de bibliotheek. En ik wens zich een mooie carrière bij de bibliotheek Kerkrade. Nou, ik hoop het. Ik ga proberen de verwachtingen woord te maken. Leuk dat zij wordt, bedankt. Ja, graag gedaan. Vasselovend is goed, geel, groen. Voor 100.000%. Vasselovend is goed, geel, groen. Verspringen elk moment. We kunnen om goed, we kunnen om liek, bis dat de ochtendzon opkomt. Vasselovend is goed, geel, groen, zo schön. Springen de reë. Verstund hij aan de tiek, alles is schön versiert en hij wordt God gevierd. Alles wat ik wil, dat is een 3 dagen lang. De kleuren rood, geel, groen, dan is hij ganz gewoon. We gaan voor Spaß met hij en we zingen met hij. Vasselovend is goed, geel, groen. Vasselovend is goed, geel, groen. We springen elk moment. We kunnen om goed, we kunnen om liek, bis dat de ochtendzon opkomt. Vasselovend is goed, geel, groen, zo schön. We kunnen om liek, bis dat de ochtendzon opkomt. Vasselovend is goed, geel, groen, zo schön. Wie geht het u met die? En wie wil ze die? Ik hoor beter dan mij. Veel te veel gehad, verhandeld wat getapt en nog het glas geaard. Het vullig is zo goed en de avond wordt op. Nu ben ik ram kapot, ik kan nu echt niet meer. Wat deed het weer met mij? Ik was zo voor wie nog niet. Vasselovend is goed, geel, groen. Vasselovend is goed, geel, groen. We springen elk moment. We kunnen om goed, we kunnen om liek, bis dat de ochtendzon opkomt. Vasselovend is goed, geel, groen, zo schön. Vasselovend is schön. Vasselovend is schön.
Ja, Beleef Kerkhoff Televisie had heel vaak onderwerpen over Kerkhoffse ondernemers, ook over de vie, gezonde onderwerpen. Nu gaan we, denk ik, een beetje een combinatie. Ja. En we gaan het gaan over minor energy. Er zit hij op de deur staan, de blikjes. Misschien kennen jullie toch al, dat niet enig wat van Dat is de voor hoes. het hoofd, maar- dat is voor het hoofd, Ja, maar ook misschien in de hoofdvloer nog niet. En dan is dit toch wel een uitgelezen kans voor Michiel Dekkers en Gisela Deberts. Michel was er wel. Michel, wat zei ik dan? Michiel. Ja, Is er, ja. dat is verkeerd. Is er, Nee. ja. Is er, ja. Michel Dekkers en Gisela Deberts van Ja. Minor Energy. Klopt. Welkom. Ja, Dank u, welkom. dank u voor de uitnodiging. En nou ja, wat zijn het voor BN-man, sorry, wat is het? Het is een drankje natuurlijk, het zit in de blikje. Dus, Ja. Ja, het is de eerste echte natuurlijke energy drink. Ik denk dat voor een jaar of 3, 4 geleden samen zijn gekomen Ja. en je zat Ja. dan voor willen je het, voor moeten je het. Van hoe mijn optiek wordt dat ik werk bij Frumona en ik zorg dat het een redelijke kentering wordt naar de suikervrije frisdranken. ja. Ergens later zal dadelijk vertellen wat hem zijn rol in het Janse verhaal is. Maar voor zorgen dat vooral in die energy drinks, dat daar wordt veel geïnnoveerd, maar wel op een manier waar we hier niet heen stonden. En toen dachten we, ja, weet je, we onze kennis bij je rafen en we je het nooit. Ja, en wat wordt daar wordt u niet hingerstonkt? Dat er juist veel grote bedrijven die zeggen van we maken de categorie gezonder. Maar ze maken het gezonder door dat suiker eruit te halen en dan ze je zoeten met zoetstoffen. Ja. En dan voornamelijk chemische zoetstoffen. Ja. En in onze optiek maakt ze dan niet het drankje gezonder, maar brengt ze misschien nog wat meer ierland in het lichaam dan mensen gewoon met normale suikers werkt. Dus ja, ik ga doen van hoe mijn sales en van hoe mijn netwerk je acteert en er geslaagd van hoe Ja. hebben ze een rol. Ja, ik kom uit de gezondheidszorg, praktijk voor fysiotherapie in Kerkhoff. Ik heb me eigenlijk gespecialiseerd in voeding. Ja. En eigenlijk in die hoedanigheid heb ik het recept ontwikkeld. Dus eigenlijk door middel van natuurlijke ingrediënten te combineren. Ja. Die we eigenlijk in de orthomoleculaire geneeskunde gebruiken. Eigenlijk van door een concept te bedenken om op een natuurlijke manier een gezonde variant van de overige energiedranken op de markt te Ja, brengen. maar wat is dan samen wat zijn dan de hoofdbestanddelen die dit Ja, de energiegeving. gezonder maken wie ander? Zoals weer Michel zei, we werken alleen met natuurlijke grondstoffen. Ja. Dus alles wat ze binnenkries, kan het lichaam ook daadwerkelijk afbreken. En dat kan het lichaam gaat met in tegenstelling tot de chemische zoetstoffen. Ribose is een van de hoofdbestanddelen in het drankje. Dat is eigenlijk een lichaams-eigen suiker. En die holt het lichaam uit verschillende groentes en fruit. En daar kan ze eigenlijk meteen energie mee vrijmaken in het lichaam. En het schone ervan is dat energie werd vrijgemaakt omdat die ganse spijsvertering gaat aanzetten, wat normaal wel gebeurt bij de suikers. Ja. Dus je geeft eigenlijk middels een shortcut geeft ze eigenlijk energie in het lichaam induien. Nou, daarbij hebben we guarana toegevoegd. Guarana is eigenlijk een natuurlijke bron van cafeïne. En ja, cafeïne is wel een bekend product natuurlijk. Ja. Hè. En het schone is, wanneer je die samenvoegt, dus die ribose samen met de guarana, dan krijg je eigenlijk de voordelige effecten van de cafeïne, dus de helderheid, goede psychische gesteldheid, de energie. Maar dan krijg je net de negatieve side effects wat bij andere energiedranken wel is. Dus geen hartkloppingen, geen slapeloosheid, Ja, allemaal die negatieve bijzaken. Als ze niet. Die oes. En wat ze hadden is dat, kijk, vaak zagen ze, kijk, een energy drink is simpel, dat is suiker en cafeïne. Maar wanneer ze er suikerdroes holt, dan had ze eigenlijk geen energiedrankje meer. Want dan had ze gewoon een cafeïnedrankje. Ja. Maar dat had niet het effect wat ze vaak zouden denken. Dus de grote merken die met de light of met de zero varianten komen, ja, die zijn eigenlijk de boel gewoon plattewerk een beetje aan het beduvelen. een Flesje. Ja. Een flesje. Een flesje, een Of blikje. een blikje. Ja. En wie, maar ik neem maar aan dat dan ook, dit moet natuurlijk ook getest werden of wie nou, dat is nog niet zomaar in de blik zit en dat verkopen, Nee, denk precies. ik. Dat wordt maar waar. We zijn eigenlijk in het vuurtraject ook dan met een bedrijf samen met het laboratorium gedoken. En dan verschillende
bijeenkomsten gehad eigenlijk om het ganse product duidelijk te messen, te testen, de smaak te optimaliseren, de verhoudingen af te stellen. Dat gebeurt allemaal in het laboratorium natuurlijk. Ja, een van de store, daarna werd het dan op de markt gebracht. De goedkeuring, natuurlijk certificaten, het ganse proces, dat was voor ons ook nieuw. Dat is nog net, denk ik. Ja, daar kun je gewoon gaan bekijken. In dit land en in Europa. En ze denken dat ze alles op een blikje mag zetten, dat is ook een uitdaging. Want vrouwen een blikje ontworpen, schön tekst erop gezet, oesilaat, wat het allemaal doen. En toen houden we dat toch een slotse testen door en de etiket is allemaal beoordeeld. En dan kregen we schön een mailtje terug en alles wat erop stond, daar stond een roerstreef. Dat was blijkbaar, zeker in die medische wereld, je mag niks claimen. Dus je mag niet zeggen, terwijl het zo is, ribose, jetig, positieve energie, dat mag ze net op een blikje zetten, want dan is het een claim. Ja, dat is ongelooflijk, maar goed, voor een schön leerproces. Dan moet het nog lekker zien. Ja. Want wenn het niet smaakt, dan brengt ze het toch niet allemaal. Vrouwen één doel en dat doel dat wordt zeg maar, de aroma wat ze ruikt, moet ze proeven. Ja. Dus vrouwen echt veel energy drinks geprobeerd. En door trok ze het op en door ruikt het de rode stier en door proeft het groene tier. Door trok ze het op, doordat ze dit wil ik ja niet. Door verwoorden een bepaalde smaak, geur, combinatie die je wil wordt. Ja. En net zoals zus, voordat natuurlijk als afscheiden van de hersenenergie-drankensegment. Dus dat er ook een minder zoete smaak, minder zoete geur. Dus het is voor jullie ook wel wennen dat het minder zus is natuurlijk. En dat is wat we willen onderscheiden. En dan had ze nog de naam. Dat had natuurlijk te maken met de streek. Hè? Met de roots, hè? Ja. Ja, dat voor een project voor er echt veel van nooit van wie junt voor dan dat product nemen. Ja, voor woorden Jans hier kort bij onszelf verbleven. Hè. Dus uit die mijnstreek, daar zijn de gekste naam voorbij gekomen, kijk die vertellen. En uiteindelijk hebben we gekozen voor Miner. En Miner is eigenlijk heel simpel. Miner is mijnwerker. Mijnwerker holt het vroeger op een eerlijke manier energie uit de eet. En vier holen op een eerlijke manier energie uit het lichaam. Ja. En dat is de hinderliggende gedachte. Ja. En mensen eens nog kijken van welke namen bestaan er. Het gaat over het product en over de inhoud. En wanneer dat jod is, dan is er een naam die volgt wordt. Dat is niet belangrijk. Nee. In die zin dat het moet kloppen wat ze deed. Ja. En dan moet het verhaal wat veel vertellen. Hè? Dat oprecht en eerlijke verhaal. We kunnen iedereen in de ogen aankijken en zeggen, je kunt dit drinken, ohne dat ze daar problemen mee kiezen. Je kunt dit gewoon, dat is natuurlijk. Er zitten geen rare addertjes onder het gras. En dat is veel wichtiger dan zeg maar welke naam dat ze kiezen. Ja. En je doet het ermee? Ja. Dat is natuurlijk een beetje een ingewikkelde vraag. Ja, mensen kijken van hoe je hebt lang wie anger of je op de maat zijn, van zo'n start wie het WMC wordt. Dat was allemaal als iets moment dat voor live jongen. Ja. Kijk, verwerken allebei de nerven. Hè. Ik ga een baan, er is een sladingbaan en verdunt dit erbij. En met ze eens kijken naar het ziet wat verdriest tegen en de output wat roes kunt. Ja, maar op dit moment echt niet klagen. Nee. Ja. En wat is het dan over Van de Fjord dan? Om zo'n standaard voor te stellen. Wat zit er dan? Breidt dat assortiment zich naar uit? Blijft dat alleen bij zo'n... De strategie zo wel eigenlijk dat voor het plan is om lokaal te beginnen. Ja. Dat is ook budgetair voor ons. Is dat te behapstukken. En eigenlijk is de bedoeling om de olievlek van Miner het meer naar het noorden te verplaatsen en eigenlijk wat het ganse land uit te vloeien. En uiteindelijk ook over de grenzen te verspreiden. Ja, maar om je briefje stond er nog rebranding. Hoor. Rebranding, ja, zit er ook aan te komen. We zijn inderdaad bezig om het blik een nieuwe vorm te geven. Qua look and feel. Qua look and feel, ja. Dus de naam blijft wel gelijk. Alleen er gaat wel wat veranderen in het uitzien van het blik. Ja. Nou, ik ga het direct proeven, denk ik. Ja, dat moet ze zeker doen. En dan moet ze ook een eerlijke mening geven. Ja. Dat is natuurlijk graag zo wichtig. Nee, maar voor 5 jaar, wat steeds voor 5 jaar, weet je, dat is natuurlijk lastig te zeggen. We hadden het doel voor oren, voor wezen dat het uniek is in Engeland, voor wezen dat de receptuur uniek is. Maar voor wezen van de anderen zie je ook hoe lastig het is om de consument te bereiken. Ja. En om je het neer te zetten waarin de consument snapt, dat kan, dat darf. Want ja, daar is natuurlijk de gevestigde orde, daar moet ze zich niet met messen, want dan verliet ze, een boxdrinkje is ze neer. En wordt de intentie een hele nieuwe markt creëren met Miner. Ja. En dan ook
misschien nog wel in de Formule 1 terechtkomen hoor, van de energiedrinks, zal ik maar zeggen. Hoor. Of nog voor... Hangen reclame te maken voor die schwijnerij. Hey jongen, bedankt hoor. Ja, veel succes ermee. Dankjewel. Ja. En ik ben benieuwd naar wie dat eruit ziet in de toekomst. Dat er niks over vertellen, dus dat blijft geheim nog even. Maar even geheim. Rebranding, dat is een van benieuwdheid. Ja, absoluut. Goed. Zonder hij wordt. Dankjewel. Ciao. Verkent de evenementen van de Mond. En dat zijn natuurlijk veel te veel om op te nemen, dus ik neem er een paar. En dan vang er de rest allemaal terug op de website van Beleef. Kerkrade.nl. We beginnen met Roda JC Kerkrade tegen ADO Den Haag. Dat werd vast een ganse belangrijke wedstrijd op de Ardemeerts Aroer in het Parkstad Limburgstadion. Fashion show met zo'n merdo op de 14e maart om 11 uur in de Laurastraat in Egelser. Roda JC Kerkrade tegen NAC Breda op de 23e maart om 8 uur in het Parkstad Limburgstadion. Q Music The Party Fout XL op de 23e maart om 8 uur in de Rodehal. Voor dit jaar White Thursday, natuurlijk op Wiese Donnerdag op de 28e maart. De Kerkrade Tropical Edition en dan in de Rodehal. Het begint allemaal om 9 uur. En zoals je zag, kijk voor compleet overzicht op www.beleefkerkrade.nl/agenda. Voor een onderwerp White Thursday. Witte donderdag, maar dat zegt jong Lu waarschijnlijk weinig aan wie White Thursday. En bij mij gaan er dus zitten Ties Jans en Jamie Jurgen. En ze zijn, ja, dat hoef ik enig jaar niet te leggen, van Kerkrade Tropical. En dit jaar is White Thursday en Kerkrade Tropical. En dat werd een gouden combinatie. Toch jongens, we gaan in het Nederlands praten. Ja, doe hebben we maar, afgesproken, omdat de jeugd die naar dit festival komt, waarschijnlijk het dialect niet zo goed. Ja, weet je niet, die hebben wat extra opvoeding nodig misschien. Ja. Nou, misschien moeten we dan gewoon echt Nederlands praten of meer zo dat ander Nederlands? Doe maar ander Nederlands, doe dat maar. Kan je dat? Kan je zo willen? Nee, ja, we kunnen het proberen. Hè? Ja, proberen kan altijd. Als jullie nu eens vertellen wat het is, dan voor ook de kijkers die we natuurlijk hebben, die niet echt van de leeftijd zijn dat ze hier naartoe komen. Wat White Thursday is? Ja, dat weet ik niet wel. Dat weet je nooit, nee. Dat weet je nooit. Nee. Wat White Thursday is een festival dat is door de gemeente ooit een keer opgericht in 2011, meen ik even uit mijn blote kop. Buiten op de markt? Buiten op de markt, inderdaad. En het is altijd een big happening in Kerkrade, vooral voor de jeugd. En dat is altijd, nogmaals, het is buiten geweest. Gratis ook altijd geweest. Gratis, ja. Dat is het overigens nog steeds. Het is gewoon door regio Kerkrade, voor iedereen uit Parkstad. Dus dat is eigenlijk een notendop wat White Thursday is. Ja, de aftrap van het festivalseizoen, laten we dat maar zeggen. Ja, en ook hier in deze hal. En nu binnen. Nu, dit jaar, doen we het inderdaad binnen. Dus niet meer buiten, in de kou. Maar gewoon lekker hier. Binnen, gewoon voor het weer? Of, weertechnisch. Vorig jaar is het natuurlijk
letterlijk en figuurlijk in het water gevallen. Ja, dat vorig jaar was echt niks. Jammer hè? En met de vooruitziende blik op dit jaar. Dit jaar valt het natuurlijk erg vroeg, hè, Pasen. 28 maart is dus Witte Donderdag, White Thursday. En dan kan het nog fris zijn, hè, dat weet je zelf ook. Toen hebben we samen met gemeente Kerkrade en Daniel Lurken zat er volgens mij ook bij. Ja, hebben we een poll gedaan op internet. Dus konden mensen stemmen over een aantal dingen. Onder andere of we naar binnen moesten verhuizen of dat het op de markt moest blijven. Er kwam uiteindelijk uit dat het merendeel van de mensen toch prettig zou vinden om het binnen te houden. En dan ben je natuurlijk helemaal niet weer afhankelijk. Nee, dat gaat zeker geweldig hier. Ja. Nou, daarom. Ik bedoel, de gemeente Kerkrade heeft zo'n mooie locatie. Ja, laten we er ook maar mee doen, toch? Ik mag hopen dat er geen gaten in het dak zitten, maar voor de rest... En je hebt ook minder geluidsoverlast of andere dingen, hè, als het dan... Ja, als het goed is wel. Ik weet niet of wanneer wij draaien dat we eventjes het knopje iets omhoog, dat toch... is nog wat vroeger op de dat dak kan open van deel, toch, of niet? Hierboven. Ik hoop het. Nee, joh, het dak gaat er vanaf. Ja, het gaat er vanaf. Hey, dat zijn we mooi, die koop. Zeker. En wie komen er allemaal? Mag ik het niet vertellen? Of, Ja, we mogen dat zeker vertellen. Dat mogen we zeker vertellen, ja. Ja, Ties, jij hebt het geregeld, John. Dus, Oké, hoor je het met de brand. Nou ja, we hebben dus samen met de programmering, of in ieder geval voor de programmering gekeken om samen te werken met een partner die daar wat meer ervaring heeft dan dat wij dat hebben. En dat is de Nieuwe Nog. Ja, zijn we bij de Nieuwe Nog uitgekomen als het poppodium van Parkstad. Ja. En met Brent een hele fijne samenwerking opgezet om de artiesten die dus ook in die poll genoemd werden. Mensen konden ook insturen van welke artiesten ze graag zouden willen zien om dat eigenlijk te vertalen naar deze editie. En daar hebben we eigenlijk voor ieder wat wils. Voor de wat oudere mensen hebben we het All Started in the 90s, een Face DJ Ruud. Dan hebben we nog La Fuente, ook geen onbekend gezicht. Zeker niet voor de White Thursday Party. En als afsluiter hebben we Vieze Asbak. En dat is echt voor de jeugd. En daar nooit van gehoord. Ja, dan zet het dadelijk maar. Misschien kunnen jullie een stukje erin knippen. Dat is wel leuk voor de mensen. Ik zet het in de auto aan zo op Spotify. Zou je doen? Ja. Ben je ook zo thuis? Vieze Asbak. Vieze Asbak. Dan ben jij zo thuis, dat klopt. En niet te vergeten, wij zelf draaien ook een uurtje met 2 special guests tijdens ons optreden. Hè? Ja, weer legendarische gasten die we hebben. Ja, dat wordt, maar dat laten we nog even... dat is een surprise act. Blijft spannend, maar we hebben... Dus jullie draaien zelf ook? Ja, zeker. Wij openen de avond. Ja, fake it till you make it, zeg ik altijd. Hè. Ik bedoel, we kunnen eigenlijk helemaal niet draaien, maar ja, als je toch een feestje in de Roodal geeft, moet je ook gewoon even wat zeik bouwen. Zo goed, de stimmung hier het eerste uur is. Geweldig, jongens. Ja, daarom. Vieze Asbak. Je komt zelf ook even, hè? Wat? Ik zeg, jij komt zelf ik heb al heel lang kaarten. Dat is mooi. Dat is het mooie, hè, want je hebt helemaal geen kaart. Zo slaakt dat het bruggetje, hè, snap je? Hey, dat is een goeie. Nee, klopt. Er zijn inderdaad geen kaarten, dus het is een gratis. En, ja, je kan gewoon goed, dat is toch geweldig? Ja, zeker. Dat is voor iedereen toegankelijk. Ja. Dus, vanaf 16 jaar in ieder geval. En, er zit geen leeftijdsbeperking op. Het begint om 8 uur of zo, of 9 en het gaat door tot... In de late uurtjes, maar dat weten we nog niet precies. Dat mogen we nog niet. Oké, daar wil je nog niet over... Kunnen we nog niet over uitweiden. Nee, dat moet je ook niet doen nu. Het gaat in ieder geval later door dan tot het vorig jaar was geweest. Dat is in ieder geval de feit. Ja, stel dat ik in Kerkrade ben, dan kom ik weer kijken. Ja, je komt je moet. Je moet. Stilzwijgend verplicht. Ja, goed. Ik zeg het ongeveer toe. Weet je wat het is? Goed. Kijk, je gaat dadelijk in de auto naar huis en dan ga jij Vieze Asbak luisteren. Ja, en ik neem dan nog een blikje van die Minor Energy, hè, want dat waren de jongens die net hier waren. En dan, dan ben je sowieso thuis. Ja, maar je wordt dadelijk gewoon helemaal fan van Vieze Asbak, ik kan me helemaal voorstellen. Dus je wil dan gewoon hierheen komen. Ja. Dat is het eerste wat ik doe als ik in de auto sta. Is goed. Ja, heel veel succes. Stuur je ons dan ook even wat je ervan vindt? Ja, dat zal ik. Dat is goed. Ver, doe maar. Heel veel succes. Ja, hartstikke leuk. Ja. En hopelijk een bomvolle Roodal. Jazeker. Ik zou niet weten waarom mensen eigenlijk niet zouden komen. Ja. Met zo'n line-up, zo'n locatie, dus gratis. Ja, maar dat is echt een gouden combinatie. Op een donderdag. Met jullie erbij. Met ons. Met jullie. Ja, wil je nog meer. Tja, klopt. Wat wil je nog meer? Heel veel plezier. Dankjewel. Gaat zeker lukken. Dankjewel. Ik ben Pascal Thewissen. Ik werk bij Himwonen. Wij zijn een woningcorporatie. Wij beheren ongeveer 10.000 woningen in Kerkrade en Landgraaf. En ben je benieuwd wat wij nog meer doen? Dan vertel ik je daar graag meer over. Ga je mee?
Nou, wat mij heeft aangetrokken om in Kerkrade te komen werken is toch eigenlijk de cultuur. Het is een leuke stad, het heeft nog dat authentieke dorpse karakter en er is gewoon een hele fijne sfeer. Nou, wat het werken bij Heemwonen zo leuk maakt zijn heel veel dingen. Sowieso de fijne collega's. Er zijn heel veel collega's hier die hebben allemaal een heel groot sociaal hart. En dat moet je ook wel hebben, want bij ons staat de huurder, de burger, op één. Wat werken in Kerkrade uniek maakt is vooral het samen doen. Ons motto is ook samen buurt maken. Dat doen we niet alleen, dat doen we vooral met en voor de burgers. En uiteraard ook in een goede samenwerking met de gemeente Kerkrade samen. Bij Heemwonen zijn we betrokken bij diverse nieuwbouw- en renovatieprojecten, waaronder hetgeen waar we hier staan, Superlocal. Superlocal is bekend als een circulaire gebiedsontwikkeling. Wat ik jullie nu graag wil vertellen is een stukje over het gedeelte achter mij, namelijk de moestuin. Bij Heemwonen vinden we het belangrijk om samen buurt te maken. Dat doen we natuurlijk niet alleen, dat doen we met en voor onze bewoners. De moestuin waar we net stonden is daar een mooi voorbeeld van. De bewoners wilden dit graag zelf initiëren en wij hebben daarbij gefaciliteerd. Straks komt het voorjaar weer aan en dan gaan de mensen zelf hun eigen groentestak kweken. Het is vruchtjaar. De zon stiegt verhinger de horizon, hooier in der dag. Het lied luidt, het vruchtjaar kunt. De winter stup oes je klopt. Dekken aan de venster, matratsen luften in de jaad. De winter zwies oes je oomt. Het is vruchtjaar. Zingen, ja zingen, het is vruchtjaar. We zijn vanmiddag natuurlijk in de Rode Hal. Dat hadden al gezien, alle interviews zijn in de grote zaal van de Rode Hal. En de Rode Hal werd beheerd door Van Melick Groep. En bij mij aan dus zit nu Gaston van Koten. Snap ik het goed? Helemaal correct. Ja. En we gaan het verder in het Nederlands doen, want dat is makkelijker voor Gaston. En de Rode Hal is natuurlijk een begrip. Niet alleen een kerkhoor, ook Wieterboet. De Rode Hal een lange geschiedenis in kerkhoor. Bijna een historische locatie, zou je kunnen zeggen. Wat deed de Van Melick Groep nu met de Rode Hal? Want dat is natuurlijk het meest interessante voor de huidige stand van zaken. Ja, we zijn als Van Melick Groep, ik denk 2007, 2008 zijn we partner of huurder van de Rode Hal. Uiteraard ook destijds strategisch gekozen om een evenementenlocatie met grote capaciteit in onze groep te hebben. En dat was de hal. Dat was nog de oude situatie. Ja, uiteindelijk zijn we 2009, 2010, volgens mij hebben we de hal mee mogen adviseren in het verbouwen, in de verbouwing, in het renoveren, het aanpassen aan de tijd waar we in zitten. Dat is ook de hal waar we nu in zitten. Eigenlijk in een doos, hè, want ja, het is een constructie van buiten, nog altijd het zadeldak, de das die we nog altijd zien, is er nog altijd. Maar goed, we moesten mee met de markt en dat vraagt gewoon een hal die voldoet aan klimaatbeheersing, een stukje geluid, akoestiek. Hè. We zijn het huis van het WMC, hè, dat ook heel nadrukkelijk vraagt. En samen met de gemeente en de verhuurder hebben we we zeggen altijd mooie... de hele mooie evenementlocatie van Parkstad mogen neerzetten. En dat daarop nu zijn vrucht af. Ja, je zegt een zwarte doos, dat betekent deze zaal is zwart geworden. Hè? En dat heeft te maken ook met allerhande technische eisen. Technische eisen van promotors, dat klinkt heel gek, een wit of een zwart plafond doet heel veel met promotors. En sinds we de zwarte doos, sinds we het plafond ook zwart hebben gemaakt, zie je dat je een veel aantrekkelijke locatie bent. Ondanks dat er aan logistiek en capaciteit niks verandert, maar beleving en dat zit dan echt tussen de oren en ook wel het artiestengevoel voor de mannen en vrouwen die daar hun kunst doen. Ja, is dat een wezenlijk want is dit zeg maar de standaard opstelling hier als je hier komt? Staat dit er dan altijd? Ja, dit is een beetje wat je nu ziet aan rigging, aan lampen, aan techniek, aan ledschermen. Dat is standaard. Dus we zijn eigenlijk plug and play. Hè? Dus, je ziet wel dat je altijd aanvullingen doet. Kijk, komt via blech of komt staalzaai. Oké, twee uitersten vraagt ook wel een verschil. Maar de basissetting
kunnen we heel snel opschalen om hier gewoon een regulier concert heel makkelijk over de bühne te trekken. Ja. En hier, je zei net BMC, dat is natuurlijk 1 keer de 4 jaar en misschien ook nog wel op de helft van die 4 jaar dat er ook evenementen zijn. En je hebt natuurlijk de carnaval ook hier, die zittingen. En wat staat er nu de komende tijd nog hier? Ja, komende wat tijd zijn de hoogtepunten van het... Ja, hoogtepunten zijn, we zijn vol de concertagenda voor het tweede halfjaar aan het vullen. Maar binnenkort staat Pierre Blech, we hebben de ABBA Tribute Band staat er, we hebben Staalside. We doen ook natuurlijk een aantal business evenementen waar we de hal ook voor inzetten. Ja, en die samenwerking en dat gemengde palet, zeg ik altijd, maakt de hal tot een hele mooie locatie waar je eigenlijk als park staat. En we zijn ook het Duitse achterland in bewerken. Ja, om te kijken, jongens, kom ook naar de hal toe, want hier kun je ook congressen doen, hier kun je ook je personeelsevenement doen. En we zijn vooral de promotors in het land in bewerken. Ja, kom naar Kerkrade om onze gasten in de regio ook het mooiste te bieden wat ook aan de Randstad is. Ja, maar het blijft dan een unieke hal nog steeds. Het blijft echt een unieke hal. In Parkstad, de grootste locatie waar je met de gasten naar binnen kunt gaan. Ja, als je even niet naar Maastricht kijkt, zijn we in Zuid-Limburg de grootste, waar je met 5000 mensen een evenement kan doen. Hier? Ja, we doen bijvoorbeeld het feest van Zuiderland, we doen het met Tronic, we doen het Meanderfeest. We doen het Patient Event met Metronic, waar je gewoon toch met 2500 gasten in congressetting met aanbouw van een mooi groot paviljoen. Dan hebben we wat meer beursvloer nodig. Kunt doen. Maar je kunt met 5000 mensen kunnen we feesten. Ja. Dat gaat heel erg makkelijk hier. Dan heb je alleen nog het MEC wat groter is. Het MEC is nog wat groter, maar we houden ze liever in het Parkstad. Ja, zeker. Dus, ja, absoluut. En dat is Kerkrade gewoon een mooie plek op de kaart te zijn. Want omheen werken we ook met onze partners, waar we dan ook met de GAIA afspraken maken over het parkeren, zodat we het centrum niet belasten met heel veel autoverkeer. Dat zijn allemaal concepten die we hebben, die we ontwikkeld hebben. Ja, zullen we nog eens rondkijken, een klein beetje? Ja, zeker. Ja. Oké. Leuk. Ja. Gaan we doen. De Rodal heeft een hoop, je noemde het net breakout ruimtes, hè? Dus waar je los van de grote hal in, grote zaal in. Waar staan we hier? Hier staan we nu in de ruimte meteen achter de grote zaal, die we als back-up gebruiken bij de concerten. Waar mensen hier heel snel aan hun drankje kunnen komen. Maar ook een hele gezellige ruimte als je een bedrijfsevenement hebt en je staat daar gewoon met 2.000, 3.000 mensen een evenement te maken. En hier een lekkere loungeruimte of foodcourt. Of hier kunnen vergaderingen plaatsvinden, als we zeggen, voor de plaatselijke bedrijven om ons heen. En we moeten maar met 100 of 200 mensen in een theateropstelling, kan het ook perfect in deze zaal. Ja, je kan het dus ook los. Je kunt hem ook helemaal los gebruiken. Als iemand zegt, oké, we hebben nu een bijeenkomst voor onze leden en we willen met 200 mensen een leuke avond hebben, kan dat ook in deze ruimte. We hebben hierboven nog de Oostfoyer liggen, we hebben de APG-zaal. Dus je kunt eigenlijk combineren in de hal zoals je wilt. Zoals je dat wilt. Ja. Gaan we nog ergens kijken hierna? Ja, we kunnen hier gewoon kijken. We hebben deze hal ook, deze ruimte ook wat aangepast, wat nieuwe verlichting aangebracht, ook kleuren aangebracht. Ja, 2 hele mooie barren erin gezet vast, zodat we eigenlijk plug-and-play zijn en heel snel kunnen schakelen. Ja. Mooi. We staan op het grote podium van de Rodehal. Dat kan je hebben of niet. Je kan het ook weg laten halen. Ja, bewust gekozen om de hal heel flexibel te houden. Dus met een mobiel podium erin wat we op wens kunnen neerzetten, weghalen. Als we het weghalen hebben we een ruimte waar we met 1000 mensen sit-down diner zouden kunnen doen. Ja. Het is ook wel een verademing om een podium te hebben wat groot is, dicht bij de mensen. Dus veel artiesten vinden het heel fijn om hier te staan. Omdat ze gewoon contact te hebben en wel de ruimte om hun kunst te laten zien. Ja, absoluut. Ja, en je kan op de website van de Rodehal zien wie hier allemaal komt. Dus daar is heel veel te beleven. Ja, de agenda vult zich goed. Binnenkort maken we de najaarsagenda bekend. En dan vooral boeken op onze concerten. Er is voor iedereen wat wils. We programmeren heel breed. Zodat we ook wel de inwoner van Kerkrade, Parkstad en liefst ook nog wat meer daar buiten ook, kunnen triggeren om naar Kerkrade te komen. Nou, en daar hulpt Beleef Kerkrade Televisie hierbij, omdat de Rodehal natuurlijk ook onderdeel is van het kloppend hart van Kerkrade, kloppend culturele hart van Kerkrade. En voor oren voer dat voor hij te gast goed te zien dat wij door verdrieën. En dit wordt dan ook de 31e uitzending van Beleef Kerkrade Televisie. En misschien ook wel leuk om te vertellen is dat deze zijn letteren I love Kerkrade, nou, een hoop sprachen durgerij. Ik houd van Kerkrade, zou we kunnen zeggen, dat die ook
door u gehuurd kunnen worden bij de gemeente. Dus wanneer een evenement had, denk ik, dat is wel erg leuk om die letteren door te zetten voor selfies en voor groepsfoto's en noem maar op. Meld u bij Beleef Kerkrade Televisie. Dat wordt de 31e uitzending. Voorzien u Geert terug tot 6 april, zondag tot 6 april, want dan is het al ziet voor de 32e uitzending. En bis die ziet, had ik gehoord, dat wordt Beleef Kerkrade Televisie.